Op zaterdag 14 en zondag 15 september vindt de derde editie plaats van het Goesting Craft Bier Festival. Het bierfestival in Venray met ruim 15 brouwerijen op het mooie Henseniusplein. Een weekend lang kun je genieten van bijzondere bieren van verschillende brouwerijen uit binnen- en buitenland. Even lekkere trek? Op het plein staan diverse foodtrucks voor de kleine en grote honger. En daarnaast zorgen lokale artiesten en bands voor gezellige sfeermuziek. Er is weer muziek te beluisteren en beleven in het centrum van Venray op zaterdagmiddag 14 september. U kunt op de Grote Markt komen luisteren naar Cesako, het zevenumste gemengd a cappella zangkoor met een breed repertoire in het lichte muziekgenre. Op het oude motocrosscircuit van MCV Janslust in Heide herleven oude tijden. Op zondag 15 september vindt daar het motocross-evenement onder de naam Classic Demo Cross plaats. Tijdens dit evenement voor jong en oud kunnen kinderen vanaf 5 jaar om 11:30 met minimotoren starten. Om 12 uur vindt een boekpresentatie plaats over dit circuit en de geschiedenis ervan. Het boek is geschreven door Ton Jacobs, tevens initiatiefnemer van dit evenement. Er zullen diverse oude crossmotoren rijden te zien zijn, ook quads en een funklasse. Iedereen kan meedoen. Het publiek kan ook een rondje meerijden indien gewenst. En daarnaast zullen enkele motocrossers, inmiddels op leeftijd, acte de présence geven, zoals Peter Willems, Jan Keizers en Peter Herlings. Tijdens de jaarlijkse Open Monumentendagen zal op zaterdag 14 september een openingsbijeenkomst worden gehouden in het oude postkantoor, nu pop-up restaurant De Tafel aan de Paterstraat in Venray. De Venrayse Monumentendagen staan in het teken van wederopbouwarchitectuur. En het oude postkantoor is een prachtig voorbeeld van een echt wederopbouwpand. Om 11:30 start het programma met de lezing door Leon van Meijel en 's middags is er een fietsroute uitgezet langs karakteristieke wederopbouwpanden in Venray en omgeving. In een routeboekje worden de panden beschreven en aangegeven of ze ook te bezoeken zijn. De KBO's van Kasteraaien, Oerlo en Oostrum verwelkomen op maandag 16 september een voorstelling van theatergroep Zorg Geluk. Deze avond staat het thema dementie centraal. In het programma komen een aantal zeer herkenbare situaties en alledaagse dilemma's aan bod. De voorstelling begint om 7 uur. Kom een avond genieten van topcomedians tijdens het Comedy Show Dinner. Op 20 september in zaal 7 van 7 tot 12 uur geniet je van een heerlijk driegangen diner, afgewisseld met stand-up comedy door onder andere Steven Brunswijk en Roel Severburg. Deze 2 Nederlandse topcomedians worden geflankeerd door Erik Goossens, Bruno Betoun en Kim van den Heuvel. De avond wordt gepresenteerd door comedian en MC Raymond Hofkens. Op zaterdag 21 september vindt in de Schouwburg de feestelijke benefietavond plaats van Na de Top voor Kika. U bent welkom vanaf 7:30. Rond 9 uur vindt er een veiling plaats van diverse mooie veilingkavels. Rond 10 uur worden de teams die hebben deelgenomen in het zonnetje gezet. En om 11 uur wordt het eindbedrag bekendgemaakt en is het daarna genieten van GTA Willy Jansen. Het leven in de palm van je hand. Marjolein Kuipers-Keunen, Maartje Smets en Henk Deters nemen je mee op een theatrale reis door het land van brood, kaas en wijn. Volg het leven van een kunstenaar vol drama, passie en romantiek. Droom weg met Franse chansons en romantische verhalen. Van Limburg via naar het uiterste zuiden van Frankrijk. Onderweg begeleid met liedjes van Jacques Brel, Edith Piaf, Henk Deters en Herman van Veen. Het wordt een inspirerende avond met deze reis naar en door Frankrijk.